Wil je thee? Ja, graag. Wil jij thee? Nee, dank je. Wil je een koekje? Ja, graag. Wil jij een koekje? Nee, dank je. Wil je kaas? Ja, graag. Wil jij kaas? Nee, dank je. Wil je een broodje? Ja, graag. Wil jij een broodje? Nee, dank je. Wil je taart? Ja, graag. En wil jij taart? Taart? Ja, graag. Alsjeblieft. Dankjewel. Dankjewel.